Artimang, lukumang, nana sasa ba yokromo, we wato seref tu. Sobuso anyusu puser na sepsa deni foro isi gadri I actor terrorist pay de. We karif ko arti de prespartori wanta sani spanunu ina political landscape fuma masara nang. Emis do janga bararot. Ja, masar gabo tiro de baka puchare prespar nyusu. E fos mi bi ma bar ala des ma ori, ala den diaspora. Ala serna ma seta trasi. We bade on ori. En we accident fa de bani aan de sturu want tide tori de taki en politiek tora tak ook toe. Ala zo masar gabo. Aso, muso. Sho. Luku isabi a president fa kondere disi masar chandirka persat san toki dino apchi so tu jogo of kota ka regeren dino so jogo ma pe amine a president leket taki eneri jergo gomita tra for kise wacha wan los mato Ja. politik edemang demang reger fu for kisen gomit for kisen dat want tak inatrobanga yun na geslaagd inatrobangay afopchi, inatrobangay grapchi, ya praxi refi. Dat want ik na nyan so. En vijf na torga. Ja, kijk, minister, president, leg uit maar dat je sang godape u. Volk potaman dape, amang godape fu change fu cha akondre go fesi. En aman leg uit ook toelik sama sargambo taki. An regeer fu regering verkiezing om verkiezing, maar te asas dan oso baka te verkiezing babaka of ay kobaka, dan makang naktape borso ook tak yere no, mise da kondre. Me doe mijn best. Mi doe mijn best. Juist. Want ama etak ook toe over een overheidsapparaat. Want dat die, a just wan bere vrouw die normaal bevallen. Dat die? Ja, moeilijk. Je sabi toch. Want dat zij denk ik sa, a furu, a ambtenarenapparaat furu. Maar, a president taki mogelijkheid der, voor zorgen dat de man kon de productief. Want de mogelijkheid dat na een deel ik bedrijfsleven, dat land heb je af, bedrijfsleven heb je af. Dat is mijn leer van vak teleka de volledig bedrijfsleven. Dan een soort manier voor vloei af. Dat ik kan besparen, dat ik kan ook de sociaal project. Je verstand, de abuan therapies baga zij kan doen, je kan mensen ombouwen. Je sabi je traint sma, voor je trasot roko. Want je hebt sma, en dat de president tak is, don dat bepaalde post. Pe asma ne horen thuis. Maar ik denk asma worko, de jasma een functie, asma zelf ne begrijpen functie. Dus dat die? Je verstaat, want dat laai. Je verstaat toch? Dus dan, je pot asma pe asma kan de nuttig, asma kan de productief voor worko. Want tena na sa ba jokormo gwa wan kantoor voor regel wasak. Want me lukut ook sociale zaak toch de man gof go registreren over steun. Da asma sociale zaken tegen asma contact, me no sab notiara. Maar work alanti, kan je imagine sa mga pis dati. Dus ala de soort sandisi, a president dat moest los op en hij waka. Die sabi toch. En awan stimuleren a ondernemerschap. Kleine ondernemerschap, want de fonds dat zet ik ba, ja 19,5 miljoen euro de voor zeta productie van dus adena unu archimuna lukuman na sasa bayo promo de jong vooral adena unu fu saptak in mek gebruik voor de sani no duleki no saptak de instituut dat de wan den de isabito nos don eserepi futa gorong taki no sapsaf du te de opo no opo sekisting ja dat je shitaki akango. Ja, want met takanga bepaalde maar ook toe dat in go registreerd. Ja, 1800 golo toch? Ja, shit bepaalde mij tegen me dat me no go. Maar jak dat ze zei de nego. Atak no me no go na pinware. Na dus wakti. Maar dat zoals mij kan bij berigen soort kaliber libis manas mati. Dus if je take jullie kwam basi ya work op. In aftek des mata work era. Want ook dat work op taranga. Ja. We zijn nog teranga worko, want de mas no wan sweaty. De no make moeite if noti. De wane na lek fa pakket beka oso, na so de ma wana libi. Ja, want man ook gambo, we speak go in Suriname. Ook in het buitenland. Jod na pinuare. Je moest na, we zou chire jod na pinuare. Hey, verleden me ga een penmachine, DSB Lely Dora. In na pinuare. Ja. Ja, na pinuare dog. Amanta ka ser na war rijden. Nee. Jere no amai teje me, mitak jere no a padisi. Als je kondere en mi pen naar buitenland toe.
Isabi toch? Ja. Oké. Dus alasan dinego boom, na kondre no boom. Ja. Maar une luku nou serefi. Iworogo. Soort sami kan doen voor veranderen wansan. Ja. Dat- Zo. Ai, jogo de na politiek landschap. Ja. Boven Sande. Boom voor Dessa. Ja. Ja, maar ja, wat er gaan we. Je hebt bepaalde parlementariër. Het tak bepaalde zijn ook toe. Ja. En terwijl corrigering ook toe. A correctie mi lobby. Uh-huh. Dat ko archi masara yogi. Niemand is verplicht oppositie of coalitie te voeren, maar dat het betoog op een goede manier gevoerd moet worden. Dat is de opmerking welke VHP waarnemend fractieleider van de VHP, Mahinder Joggi, gisteren plaatste na het betoog van parlementariër Patricia Etnel. Joggi merkte verder op dat de NPS er 2 ministers heeft in deze regering. En Joggi wilde weten wat hun positie dus nu is na het betoog van Etnel. Wij spraken er met Joggi hierover, waarom hij deze opmerkingen plaatste. Niemand is verplicht oppositie of coalitie te voeren, maar dat het betoog op een goede manier gevoerd moet worden. Dat zei u gisteren in het parlement als waarnemend fractieleider van de VHP, heer Joggi. Geldt dit voor alleen uw collega parlementariër, mevrouw Etnel, of ook voor alle andere parlementariërs? Geldt voor alle 51 mensen. Geldt voor alle 51 mensen. Ja, maar op basis waarvan trekt u deze conclusie, heer Joggi? Kijk, iedereen heeft de vrijheid om dingen te zeggen zoals hij of zij denkt dat het goed is en zoals hij of zij denkt dat het moet. Maar we moeten ook bereid zijn consequenties te trekken uit ons handelen. En dat heb ik ook duidelijk gezegd. Van Fred Derby heeft gezegd, Willem Fred Derby, je bent zwanger, maar je bent niet half zwanger. Je bent zwanger of je bent niet zwanger. Je zit in de coalitie of je zit niet in de coalitie. En je zit niet met 1 been in de coalitie en 1 been in de oppositie. Dan moet je positie bepalen. En daarom heb ik gezegd, je bent vrij om je werk te doen in het parlement. Maar die vrijheid heeft ook beperkingen, welke het met zich meebrengt. En de beperkingen in die vrijheid is namelijk dat je consequenties moet verbinden aan je handelen in het parlement. En handelen in het parlement, moeten we dat gelijkstellen met kritiek hebben? Mogen ze dat niet? Iedereen mag kritiek hebben. Ik heb ook kritiek op mijn eigen VHP-ministers. Maar ook kritiek heeft grenzen. En kritiek moet waar zijn om het te leveren. En het moet een intentie hebben dat je het zegt om een verandering teweeg te brengen. En er moet geen ander oogmerk aanwezig zijn. En wanneer u verder stelt, of uw opmerking dat u plaatste, heer Joggi, 2 ministers van de NPS die in de regering zitten en u wilde weten wat hun positie is na het betoog van mevrouw Etnel? Natuurlijk wil ik dat weten. Omdat ik weet niet of die ministers zich kunnen verenigen met datgene wat mevrouw Etnel aan de orde heeft gesteld. Als de ministers zich ook kunnen verenigen met datgene wat mevrouw Etnel aan de orde heeft gesteld, toch, dan is er een vraagpunt. En als de ministers zich niet kunnen verenigen met wat zij hebben gesteld, wat zij gesteld heeft, is er ook een vraagpunt. En u weet zelf dat in de NPS toch, dit standpunt en over dit standpunt er gesproken is. En de NPS heeft toen besloten om in de coalitie te blijven. En daarom heb ik gezegd, je bent zwanger of je bent niet zwanger, maar je bent niet half zwanger. Je bent niet met 1 been in de coalitie en met 1 been ergens anders. Meneer Venetiaan is 15 jaar lang president geweest in dit land. En elke keer wanneer meneer Venetiaan president was, was er een coalitie waarin ook de VHP zat met de NPS. En nooit heeft 1 parlementariër van de VHP hier in het parlement of daarbuiten in een interview zich uitgelaten op een wijze zoals dat een goede coalitiepartner niet betaamt over meneer Venetiaan. Nooit hebben wij dat gedaan. Never. En daarom zeg ik, er zijn punten, je bent kritisch, dat mag, maar er zijn momenten hoe en waar je deze dingen bespreekt en bespreekbaar maakt en dropt. Dat je niet elke keer
hier opstaat in het parlement en schopt tegen die president die ook voorzitter is van de VHP. Laat dat duidelijk zijn. Is er niemand in de NPS die haar tot orde kan roepen? Het kan. Laat ze hun standpunt bepalen. Laat ze hun positie bepalen. Als ze zo door willen gaan, dan mag het. Toch? Maar laat ze zeggen waar ze staan. Staan ze in de coalitie of staan ze in de oppositie? Staan ze totaal in de coalitie of staan ze totaal in de oppositie? Staat iedereen in de oppositie of staat één persoon in de oppositie? Dat is die duidelijkheid die gebracht moet worden. We moeten geen awaridomri hier gaan spelen. Dat we posities invullen op ministeries. Overal posities invullen. Meeliften in die regering. Dingen doen voor je mensen. Toch? En achteraf kom je kritiek leveren op de president. Wij hebben dat nooit gedaan. En het is niet goed. En wie zijn mond wil dichthouden, mag zijn mond dichthouden. Maar ik heb moeite met dit optreden. Dat mensen onterecht komen aan de voorzitter van de VHP, komen aan de president van het land. Ik heb moeite ermee. Ik heb ook mevrouw Etnel geïnterviewd, heer Joggi, en ze geeft eraan de manier hoe u zich opstelt, dat is de manier van oude politiekvoering. Zij mag haar mening hebben over mijn opstelling, maar ik zeg wat mijn mening is. En ik zeg wat ik constateer en ik zeg mijn dingen op basis van feiten. Ik heb u net gezegd dat meneer Venetiaan 15 jaar lang president is geweest in het land. En elke keer wanneer hij president was, toch, de VHP samen in de coalitie heeft gezeten. En nooit heeft geen enkel parlementariër van de VHP, nog in het parlement, nog buiten het parlement, meneer Venetiaan bejegend op een wijze zoals dat niet betaamt. We hebben dat nooit gedaan. En dan heb ik moeite ermee met deze wijze. Als dit de nieuwe manier van politiek voeren is, toch, laat ze het politiek voeren op deze manier. Met deze nieuwe manier van politiek voeren hebben ze 3 zetels gehaald. En laten ze doorgaan met die nieuwe manier van politiek voeren. Dan gaan we kijken hoeveel zetels zij krijgen in 2025. Ze zegt dit is de ergste vorm van hypocrisie, heer Joggi, want ze geeft eraan toen u bij de vorige regering, toen u aan de overkant staat in de oppositiebanken, had u heel veel moeite toen NDP-parlementariërs zich zo opstelden naar hun regering, loyaal en zonder kritiek te hebben. Ik heb parlementariërs niet beoordeeld. Ik heb het beleid beoordeeld. En ik was oppositielid. Ik was oppositielid en dat was mijn positie. Ik was geen coalitielid. Ik was niet in de regering, samen met meer partijen. En dat ik dan continu schopte tegen de president. Dat heb ik niet gedaan. Dus laten we die vergelijkingen juist en goed maken. Maar wat is het volgens u, heer Joggi? Want kijk, die samenleving wil eerlijke antwoorden hebben, heer Joggi. Heeft u moeite dat zij schopt tegen de regering of zegt u dat ze het echt heeft met de VHP? Ik denk dat mevrouw Etlen het persoonlijk heeft met de VHP. Daar heb ik moeite ermee. Daar heb ik gezegd. 15 jaar lang hebben wij in de regering gezeten met meneer Venetiaan. En we hebben ons op een nette en correcte manier uitgedrukt naar meneer Venetiaan toe. Altijd. Elke parlementariër, elke VHP'er. Toch? En als je in de coalitie zit, ben je coalitie. Als je niet in de coalitie zit, ben je oppositie. Dan moet je je positie bepalen. Toch? En vanuit je positie mag je dingen doen. Dus taferelen zoals we dat nu zien van parlementariërs, of laat me de vraag anders stellen, zoals mevrouw Etnel zich dan heeft opgesteld gisteren, dat gebeurde niet in die 15 jaren. De VHP weet wat partnerschap is. De parlementariërs van de VHP weten wat partnerschap is. En ik zeg u dat we de afgelopen 15 jaren, waar meneer Venetiaan president was, wij ons op een correcte wijze hebben gedragen. En ik zeg u niet dat er geen meningsverschillen waren. Dat er geen punten waren waar wij niet tot een vergelijk konden komen. Maar er waren momenten, modellen en manieren om dingen met elkaar te bespreken en tot een vergelijk te komen. Nu zijn die momenten er ook. Nu zijn die modellen er ook. Maar je moet ervan gebruik willen maken. En nu wordt er geen gebruik gemaakt daarvan. Terwille van iets anders. Toch? Weet u, in de politiek is er ook een politiek die je voert, dat heet pagaipolitiek. En pagaipolitiek is net als wanneer u in een boot zit, toch? En u stuwt het water naar achteren en dan gaat uw boot naar voren. Mensen moeten niet komen met de pagaipolitiek op de VHP, denkende dat ze wanneer ze de VHP naar achter gaan sturen, zij vooruit gaan komen. Het volk oordeelt. Ligt deze manier van politiekvoering nu aan de tijdsgeest? Dat moet u aan die mensen vragen die dat zeggen.
Ik voer politiek zoals ik dat geleerd heb om te voeren. Of het nou oud is of nieuw is. Ja, maar Sarkambo, de arki jogi, Ja, de oyere sama leg uit ook, toch? juist. En dan maar leti. Amaliti. Ja. Buku, if me go a politieke geschiedenis na, dan altijd NPS samen met een VAP trek op. Ja, Isabi toch? altijd. Maar nu als een jestleki VAP regeert dan $1 in een baka. Want na pang $1 in een baka. Dat is Ja. Want me bedoel taki, a voorzitter voor NPS, taki, dat hij a rommel zijn voor ruim op naar de vorige regering. ja. Maar nu we aan doen mee moro, snap dat kan aan Ja, want Apaswama legt uit in een persconferentie, vind. Ja. Sami onthoud, boom. Maar bij je legt uit dat hier no. NPS, dus Rusland, Ja. me hoor me naar afspraken. Snap sa? Maar hoor je naar afspraak, dat is allemaal dat. Soort afspraak. De afspraak samen met kan Santoki naar Brunswijk, toch? Maar je redt Dat is allemaal dat. Maar amano tak sabe de afspraak dat. Amang natakasanati. Ano tak. Nee, naman natakasanati. Maar uno pa programma die ze bereiken, dat kan de afspraak sama meki. Ja. En dat ben go onderzoek sa godoro. Ja. Dat hier no. Tasane go moeilijk in a kondre. Nee, tasane go boom in a kondre. Dat met de. tang. Ja. Tasane go slecht in a kondre. Ja. Dat ne yepi voor setatori, dat me longwe. Me longwe. Kan je dat Dus nou dat zo? want taki amandisi na waf de man die het denk a volgende verkiezing. Ik denk zo. Ja. Ik denk zo. Dus amandisi taki. Dama gaat op een politieke podium. Dama go leggen uit taki. Inoshi asan no be go boom. Ik weet. Migwe. Maar man no sap taki dat nou weg van de minste weerstand. Dus dat hier. Want me bedoel, je doet de naam NPS geen eer aan. Want misap visman NPS, die battle, ja, Ja. maar Sarafeniccia na 3 perioden, Ja. Amapour de 3-0. Ja. Hè? Maar, daarvan, hoe vergelijk je dat? Dat Venetiaan bent tak nemen in het Pleimoro. Nee. Met long, Ja. het taranga. Ja. Ja, PB kan tak met NPS ook toe. Ja, met Loes Met NPS, Liben, dat ben ik. daarmee gwe. Maar je ziet als het maar dan met dat als voorzitter dat is zwak vallen. Omdat Wansma eigenlijk wij gaan daar maar bakken. Het de petten. Het te petten, tranga eigenlijk het te petten naar voorzitter. Het te Ja. petten inleg uit dat hier dit moet sa en dat moet sa. Dat jullie voorzitter nog kan corrigeren als maar dat hier nog. Ik heb afspraken met de rest. Isap sasa aan jersey. Nee. Isap ting inwa osotok. Pepchin lai. Ja. Dat jersey manga panode. Dus allemaal je doet sawan. Ja. Dus dat. En suma stemoro karakter. Etak moro taranga dus je overrulde tarawon. Ja. Dat manga a jersey manga panode. Isap het Maar dat nog kan zo in het. Chawan kondere. Nee, helemaal niet. Niet toch. Want dan a jersey smano de futak nanga afro disi fu leke uit dat lukono. Atsan zei want tijdens verkiezingen afro best op zo bomiti. Je kan beleggen volk uit ook. Ja. Heb ik televisie, go leg uit ook toe met zo arge. Ja. Go leg uit van de leningen etiki, Ja. waar de schulden lie. Dus te onkong in een makti dat ook een probleem. Wat Ja. ook bij de zambaka. Zo, maar dat probleem is nou dat je long. Ja, nee, long, want de mij eerlijk zei taki. Verkiezing voor 2025. Ja. Dan go score dat het toch? Go Ja, leg uit je toch? gaat score. Je Ja. nou bent erbij. Juist. Dus als je playbal in een team, dan wama in een team ne pasbal. Ja. Dat je zaka wel liever play gewoon. Maar dat is iets dat heeft zijn NPS In nodig. een trobanga arbiter, in een trobanga trainer, in een trobanga aanvoerder. Next. Nee. Je doet zij one. Je go direct. Ja. En je maakt je body one. Zij doet eigenlijk, zijn NPS doet eigenlijk no. Want wat man, de bezig nou, dat je mag go protesteren. Ja. Zij doet eigenlijk, dat je nou eigenlijk, ik tegen maar dat je naar juist zijn, zij doet en moet joinen. Juist. Moet joinen in dat. Dus op verkapte vorm, Ja. dat je los te protesteren. Ja. Je los te protesteren. Ja. Maar terwijl in een kabinet je kan protesteren. Dat me bedoel. Want mio takasan lek fasante. Je verstaat toch? Want Mazara Rocha, Ja. be moest haar want toestaan volkshuisvesting. Ama bem hari, ama fena no be kis medewerking. Je sabi toch? Ama bem set grond tori. Ama be fen taka netjes medewerken. Daarom me ka taka ne workomoro. Ja. Je verstaat. Maar
Fusuma, maar bij de afhankelijk, bij de VAP. Nee. Nee toch? Nee toch? Nee. Maar je vrede tak des aan dati. Ja. Ine tak des aan dati. Mi no go moro di pinator disi. Maar mi fen taki de mak tak de waarheid. Isabi toch de nomere keer de bot na panga wat dolle ka baka wat teraon. Nee. Isabi toch. Ego libi no schaduw. En zo wat ik aanti. Nooit, mi besap NPS zo. Nee, maar daarmee leg je uit toch, als voorzitter, als je actie me, dan is zwak. Is zwakvaardig, omdat als voorzitter, je moet maar corrigeren bepaalde toren. En je moet zien, en lik zei je tak ook toe, je tak, mielijk voorzitter, maak afspraken naar de rest. Ja. En als voorzitter zit je altijd daar. Je is altijd in onderhandel. Dan nu, in de kangos doen, dat je tak hier met John Pogwe. En dan leg je toch, ik hou mijn afspraak. Je hoort, afspraak zegt Nee, afspraak. Helemaal Als je zo'n tapuku sa mine mooi en moro de wakagwe. Ja toch, omdat je... Terwijl dat zijn conditori. Ja, zei mij doen nu, NPS. De meest doen en lukusang Tamara op Satavap Strati. Ja. Hier toch? En Mika legde me uit, dat me legde uit. Ook toen meneer Rusland me legde uit. Dat hier nog. Je job ook moet toch? Je ondersteunen aan protest. Maar je legde me uit van je dropakkoord. So, no je taki, no je talking. Isabi, van je dropakkoord. Ja. Van je bouw also. De winkelprijs. De winkelprijs. Ja. Van je doet dat. Ja. Volksgezondheid. Volksgezondheid. Criminaliteit. A criminaliteit. Van je doet dat. Van je losse op. Ik kon een plan dat. Dus Tamara mimshasa nati. Ja, Je toch? protesteert toch? Je protesteert. Make de kanga plan. Make de kom. Kon een plan. Ja. Maar mi ab wan ham varak voor accidents maar die wan go protesteren. Hebben ze een pasklare plan. Vademan oppak alle descendants aan. Voor zorgen dat na saba jokromo kalibuan go rostulibi. Ja. Dat mi wan sabi. Ja. Ik ben benieuwd. Johnny Kamper vindt dat we bijna benieuwd. Ja. Je sabi toch? Want me vraag me alle gemoeden af. Dat je jompo charisma kastratief corrigerief kosani. Je sabi toch? Maar je ne leerdes maar noti. Nee. Zo, je roept op staak. Als aan je zo'n toverwoord. Ja, maar stak mij niet tegen volk zei dat ik. Tegen volk dat ik sem doe voor koren. Tenminste uit dat programma die zie. Ze nou zei zo, leg uit. Terus je aan go naar gro pranosani. Dus Ja. je leer Dus uno altijd eleri Altijd. sayum do. Ja. Fayuka survive, fayka overleef. Ja. Une kari takim go feti. Une kari a feti. En te mate koreane la fuara. Nee, helemaal niet. En if imati kor you flauw. Ja. Maar if you kor you serefi, ik dede. Ik klari. Ja. Je verstaan. Ja. En disi asansa mit arregeren disi. Mi ekare tanif buna koja. Dat is. Ja, Dat tanif is. buna koja. Ja. Isabi. Wat de regering is, de mensen VHP, die afrekenen bari, VHP is 20 zetels. Sa VHP take abop, dat moest take NPS mee. Umuso. Moest take mee. Ja. En die de een paar wat ministerie ook toe. Ja. En dan, atrama leggen dat je er nog minimaal die man, dus jumje. Ja, ayukar de konto. Ja, toch. En dat VAPG. Adi. Ja, toch. Dus aan dat moest tak. Lek mati. Lek mati. Yes, lek mati. So, maar die tak lek mati. Dat is sabatorif mati. Dat ko arja pokuf mati. Sabakutai, nara hip hip hip. Avesena lobi konti sosol lobi. Nego axilanti papira fumika wakatai da bumai. Aboma, nego wakatai. Oh, nego begilanti farfene da mego diwa holo da perde. Aboma, nego wakatai. Ade takwo fo wade jarusu wade hoigri wade haikala. Aboma, nego wakatai. Dana aboma, nego wakatai da boma. Aboma, nego wakatai. Oh, nego begila di papira da mego wakatai da boma. Aboma, nego wakatai. Nego axila di papira da mego di kwa holo da perde. Aboma, nego wakatai. Ainale jarusu wade takmo fo wade migai wana de hoigri wa. Aboma, nego wakatai. Ay aboma, nego wakatai da boma. Oh, nego wakatai. Mati disse nomo. Mati disse nomo.
Sabaku time, Mati disi nobu. Soso lobby. Mati disi nobu. Tamustrati, ano inioso. Oh, mati disi no bomba. Mi grama yo sina beler mi tak mate kormat. Dana mati disi no bomba. Abstrati, ano inioso. Mati disi nobu. Linda strati, Mati disi nobu. libera coma. Mati disi nobu. Tamustrati, ano inioso. Oh, mati disi no bomba. Mi grama yo sina beler mi tak mate kormat. Dana mati disi no bomba. Aqui tá postrati, ano inioso. Oh, Mati disi nobu. liberei. Mati disi nobu. Mati disi nobu. Tamustrati, ano inioso. Algumas Américas kijken, vertrouwen ze niet. Er zijn de Grieken, die bedriegen en zaligen. Algumas Américas kijken, vertrouwen ze niet. Er zijn de Grieken, die bedriegen en zaligen. Na je baka de taki, na je visie de hoi grill. Er zijn de Grieken, die bedriegen en zaligen. Oh, maar algumas Américas kijken, maar vertrouwen ze niet. Er zijn de Grieken, die bedriegen en zaligen. Na je baka de taki, na je visie de hoi grill. Er zijn de Grieken, die bedriegen en zaligen. Dada hip hip hip. Lele, sinango, lele.
Ja, dat kapo apoku. Iere van matitang. Ja toch? Sa Euroko. Dus mi mayos fina no be yok. Nee, aan de Yoko. Nee. Aan de Yoko schreef. Dus mati disi, al komen de Grieken met geschenken. Mhm. Ze liegen en ze bedriegen. Ja. Ja, Kijk, de man allemaal probleem ook toen maar gambo. Over de brandstof naar een gasstory, toch? Ja. Een gasstory naar een brandstof. En dat je ziet, het te petten, like zei Kari. Ja. Leg in het parlement uit, dat je no. Mi moest dat je bakken, maar dat is een storm, toch? Ja, if je sabasa dan Is was met sabasa, dat ik bouwde moest corrigeren. Maar dat in een begroting, je ziet dat die ABS waterleiding, de manager staat. De manager staat. Toch? Dan mijn vraag is, if as mago luku, sa prijs be moest de voor gas. Ariële Juist prijs. na Juiste elektriciteit. prijs. If a juiste prijs komt, dan ABS zeker kan die staat zien. Ja. Maar no, je moest het zien. Maar actie wan fara. Mhm. A straat verlichting. Ja, Sumai pijving. dat staat er bij veel. En dat staat moest Dat pijving. staat er bij veel. Sumai levering. EBS. EBS Ja, levering. ja. En op borgostroom. Natuurlijk toch. Na borgostroom Ja, toch. toch. Ook dat gas. Ja. Dat gas ook toe. Ja. Dus dat die. Dus als man op Sabasanati en volk moet Sabasanati. Van het programma die zie, we takken omdat we sab bepaalde toren, we onderzoek bepaalde toren. Maar ja, wat er gaan we? Maar een tijd door. Maar het tijd door, jongen. Misschien aan een wankom. No. Ik kan geen vrouw. Aan het chill. Aan de Ja. dus dat wat ik na keus. Nee. En mijn tijd na basis grond tap. Dat die. Ayuru. Zo, archi manu kumana na sasa bayo kolmo wetaki garantani. Dat die bewa archi ayuku. Sobuso sambi ote ayunu. En dat bonfurus ma de karu gastravi net ayunu. Trusiani na grond. Paranuansani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De kat napu, isabi toch. Dus dat wat dat economia fasi itaranga want we want te pirman botu. De kat tak mino want jaja saranga man. Of want jaja saranga uma. En mine na masara dignity gambo. Ja, maar Gambo. Ode bijna 7 jaar, 8 jaar we takikba. Ang asar naman. Funo trowe doti tap strati. Weet je nou toch? Alleen ik kom. En als je trowe doti tap strati, dan is je alle de riolering even stop. Dat je legt uit dat na masasa toki schuld. En masasa toki schuld. Na je lekser namang die trowe doti. Na uaba schuld. Dus nogmaals. Te is je oma trowa, maar die trowa doet dat strati. Te ga maar rustig, tak jere brada. Juna se nama tok, ho you kondre king. Te kan nak tapi borsu, tak jere no, mi kondre kring. En mi sorgu, dat mi kondre tankring. Met aku grantangi, te wantralis baka. En het begint altijd thuis bij de opvoeding. Je hoeft niet alleen voeding te geven, maar ook opvoeden. Die tak niet garanteren. Get up.